Hey, ga je mee? We gaan even een rode kool oogsten. En die ga ik dan zo meteen inmaken. Ik heb in mijn vorige video al gezegd dat ik dat niet allemaal meer aan het filmen ben. Ik ben dus veel in de keuken bezig. En mijn keuken is ook redelijk ontploft op die momenten. Maar ik merk dat ik het er gewoon even niet bij kan gebruiken. Om dan ook nog een keer bezig te moeten zijn met de camera. Ja, super makkelijk joh. Maar eerst, leuk dat je er weer bent. Voor degenen die helemaal nieuw zijn hier, ik ben Mariella. Samen met mijn man en mijn jongste dochter. Ik heb namelijk 4 kinderen. 3 daarvan wonen nog in Nederland. Mijn jongste dochter Vlinde die is met ons mee verhuisd. Met z'n drietjes wonen we hier in Zweden. We hebben deze zomer bezoek gehad van de andere kinderen en dat was super gezellig. En nu zijn we weer druk bezig met onze moestuin. En ervoor te zorgen dat we al ons eten voor de winter klaar hebben. En dat het straks dus allemaal in de vriezer en in de kast staat. Omdat we zoveel mogelijk voorzienend willen leven. Dat is eigenlijk de reden. Richard die werkt als ZZP'er voor een Nederlands bedrijf. En daarvoor reist hij 1 week per maand naar Nederland toe. En de rest van de dagen werkt hij vanuit huis. Dus dat is zijn werk. En mijn werk is zorgen dat er eten op tafel komt. Maar ik dacht, ik neem je even mee naar buiten. En dan kan je gelijk even zien hoe mooi mijn kooltjes erbij staan. Ondertussen naar mijn kolen te kijken. Er zijn namelijk ook wel diertjes die lekker meesmullen van onze moestuin. En in dit geval zijn het een hoop rupsen. Maar ja, dat worden dan ook wel weer vlindertjes. Dus dat is ook wel weer heel erg gezellig dat ze er zijn. Maar ik pluk ze wel van mijn kolen af. En dan gooi ik ze naar de naar de composthoop. Zodat ze daar lekker verder kunnen eten van de kooltjes. In ieder geval de koolbladeren en de afval die ik daar neergooi. Nou, nu Sherry. Oké, deze ga ik dus oogsten. Dat is best wel een flinke kool. Wellicht dat hij nog wel wat groter kan worden. Maar ik wil hem gewoon nu verwerken. Want anders heb ik straks gewoon in 1 keer veel te veel te doen. En ik vind het een mooi formaat kool. Dus die kan eraf. Zie je hier trouwens. Kijk. Moet ik deze er ook maar af gaan halen. Want hier ziet een of andere ziekte op. Dan kan ik het beste deze al gaan redden. Dus ik ga eerst deze even oogsten. Zo, neem hem even mee naar de composthoop. Hier kan je al mooi een kokonnetje zien van de rups. Die leggen we dus netjes op de composthoop. Dan kan die hier verder. Zullen we het werk doen? Kijk, deze die is toch al aangetast. En wat het precies is, dat weet ik niet. Maar als we dat schoonmaken, dan zit daaronder vast wel een mooi kooltje. Dit kan er ook al af. Klein mooi kooltje. En die andere gaan we ook even oogsten. Nou, mooi kool hoor. Daar ben ik wel blij mee.
Nou, ik heb net mijn keukentje weer even opgeruimd. En er zit nog wat in de wekpot. Dan kan je wel eventjes de camera omdraaien, kan je even meekijken. Hier zit rode kool in. Gekookte rode kool en rode kool in het zuur. En dan hebben we hier nog pickled fennel, dus gepekelde veenkool. Dit is koolrabi. En dit is de pasta saus, die is er net uit. Dus die staat nou ook af te koelen. Als ze volledig zijn afgekoeld, dan kunnen de klemmetjes eraf. En dan doe ik de test, dan til ik ze op aan het dekseltje. En als ze dan goed blijven zitten, dan ga ik ervan uit dat het gelukt is. En nu ga ik de uien nog eventjes opknopen. Ik heb net namelijk nog even een videootje gekeken van hoe ik dat moet doen. Dus ik ga even een touwtje pakken en dan ga ik even kijken of me dat lukt om de uien op te knopen. Want ze zijn allemaal goed gedroogd nou. Dus die wil ik, in plaats van ze te vlechten, wil ik ze knopen. En dan kunnen we ze binnen ophangen. Alles is eruit, is klaar, pan is uit en dan wordt het tijd om avondeten te maken. Ik ben heel veel zaden aan het verzamelen van op dit moment voornamelijk van de bloemen. Dus alle bloemen die uitgebloeid zijn, daar pak ik de zaden van. Dus dat is eigenlijk een van de dingen die ik op dit moment doe, naast het inmaken van alle groenten die uit de tuin komen. En ik vind het wel erg fijn om onze eigen zaadjes te bewaren. Nou kwam ik laatst ergens achter wat ik niet wist. En dat is op het moment dat je zaadjes koopt, staat er bij sommige zaden staat er F1 achter de naam. En nou zei de buurvrouw tegen mij van ja, maar die zaden kan je dan niet meer bewaren. Tenminste, je kan ze niet zaaien, want ze zijn gemanipuleerd. Nou heb ik het opgezocht. Nou blijkt dat ze niet zozeer genetisch gemanipuleerd zijn, maar ze zijn gekruist zodat er een sterker ras ontstaat. Dus ze kruisen planten, zodat de plant die daaruit gaat komen, dat die sterker is, beter bestand is tegen ziektes en vaak ook betere vruchten geeft. Maar als jij daar dan weer het zaad van gaat bewaren, dan ben je dus niet meer gegarandeerd van de uitkomst. Dan kan het zijn dat je, als het gekruist is met A en B, dat jij A eruit krijgt of B eruit krijgt. Of misschien wel een hele andere variant. Dus je hebt geen garantie voor dezelfde plant. Weer wat geleerd.
beestjes, slakjes of zo. Nou ja. Zo, ik heb deze maar even geoogst, want ze hangen echt helemaal over. En dan ga ik ze even te drogen hangen onder mijn afdakje. Voor de zaden. Het ziet er wel leuk uit. Maar ze moesten echt even weg, want ze hangen gewoon helemaal over de tomaten heen. Nou, deze die had ik dus eerder moeten gaan oogsten. Kijk, de vogels die zijn hier natuurlijk al lekker aan het leeg eten. Ja, had ik kunnen verwachten. Deze is op zich nog wel goed. Wel hele mooie grote zaden dit. Nou ja, die ga ik nog eventjes laten drogen, maar ik denk dat ik die in de schuur hang, want anders dan zijn ze straks weg. Oh nee! Nou, ik moest echt in één keer rennen. Die sproeier die gaat gewoon in één keer aan. En ik sta daar dus te filmen met mijn camera. Dus ik moest eventjes mijn camera redden. En nou heb ik daar de zonnebloemen te drogen liggen. Die wil ik ook nog even weghalen. Ja. Zo. Ik ga dat ding eventjes uitzetten, want dat is niet handig. Precies het verkeerde moment. Nou, loop gelijk even met me mee. Dan zetten we even de sproeien uit, anders dan kan ik daar helemaal niks mee doen. En dat is niet de bedoeling. Of. Ja, hij is uit. Nou, kan ik gelijk even van de gelegenheid gebruik maken om nog wat te vertellen. Vorige video vertelde ik je dat dat ik er wel even een beetje doorheen zat. Ik moet zeggen, ik ben nog niet helemaal hersteld, maar het gaat al een stuk beter.
Ik merk dat als ik lekker relax dingen aan het doen ben, dan gaat het goed. En dan doe ik echt ontzettend veel. Maar op het moment dat ik een gevoel krijg van, oh ik moet, dan gaat het nog fout. Maar ik voel me al een stuk beter en ben gewoon rustig aan de dingetjes aan het doen die gebeurd moeten worden. We hebben weer een berg hout van de buren binnengekregen. Dus het hout wat we al veel eerder gekocht hebben. Wat nog steeds bij de buren lag en wat de buurman dus nu in een grote hoeveelheid bij ons heeft gestort. Dus ook daar moeten we weer aan beginnen. En ja, ik heb al eerder verteld, het hout is voor onze kachel net iets te lang. En dat moet dus gehalveerd worden. En daarna kunnen wij het naar het houthok brengen en daar opstapelen. Er liggen nu al 3 rijen. Met dit erbij verwacht ik dat er 3, 4 rijen weer bij komen. En dan hebben we sowieso genoeg voor de hele winter. Ik denk dat het houthok dan al aardig vol komt. Maar ja, daar gaan we nu niet direct mee bezig. Het is nu nog best wel warm weer. Ze geven aan dat het ongeveer, het is nu zondag tot dinsdag blijft het wel goed weer. En daarna gaat het weer een beetje omslaan, gaat de temperatuur naar beneden. Meer bewolkt, krijgen we ook weer wat regen, wat voor de tuin ook wel weer heel erg fijn is. En eerlijk gezegd kijk ik daar zelf ook wel naar uit, want dat hele warme weer, nu is het ergens tussen de 24 en de 27 graden. En dan doe je ook niet echt veel. Ja, ik hou niet zo van als het zo heel erg warm is. Ik kan er gewoon niet zo heel erg goed tegen. Dus van mij mag het wel iets koeler worden. Zonnetje erbij is altijd nog wel lekker, maar een beetje regen is ook wel goed. Wat ik al zei, goed voor de tuin. En gewoon eventjes niet meer zo heet. Dat lijkt me wel fijn. Mijn ouders die komen vanavond komen zij hierheen. Dan zijn ze ook een paar dagen bij ons. Dus ik ga even kijken of ik nog weer het een en ander op de film ga krijgen. Ik wil je weer bedanken voor het kijken. En dan hoop ik je de volgende keer weer te zien. Vergeet niet nog te abonneren, mocht je dat nog niet hebben gedaan. Want er zijn nog een hele hoop mensen die kijken, maar die niet geabonneerd zijn. En het zou leuk zijn als jij je ook abonneert. Dan mis je in ieder geval geen video's van mij. Ja, ik wens je nog een hele fijne dag. Ik ga nog even verder in de tuin en dan hoop ik je de volgende keer weer te zien. Hey dan. Doeg. Deze kan ik beter leeg halen. Kijk. Streepje. Zie je dat? Is al heel veel uitgegeten. Ach jezus. Ja, die zijn die vogels hebben ze gevonden al. Ja, daarom. Maar kan ik die niet gewoon eruit halen? Nee, gewoon in de schuur leggen. Ja, die zaden die kunnen er toch al uit? Ja, dit kan natuurlijk wel sneller. Maar als ik het zo doe, dan heb ik in ieder geval alle zaadjes die goed zijn. Ik heb hier namelijk ook een hele hoop zaadjes waar niks in zit. Ze zijn plat. Plus het is wel lekker zen zo.